Hoi, Tonny's Vanilletip, deel 2. Allereerst moet ik je hartstikke bedanken voor de vuile reacties dit keer naar aanleiding van de eerste uitzending geschikt heb. Het was ongelooflijk. We gaan ermee door, we zijn dus nu de tweede keer op het nummer. En we gaan er gewoon met weer. Helaas is David Bowie overleden. Je hoort hem nu, Fame, blauw LP, geweldig. Hier van deze stage. Ik heb hem gezien in 83 in Rotterdam. Ik heb hem in 90 in het Mac gezien. Ja, wat heeft David Bowie, wat heeft hij voor heel veel heel veel betekend. Ziggy Stardust, Major Tom, Heroes in zijn Berlin-periode. Let's Dance is met de soul en met de funk met gegruid. Hier samen voor Live Aid met Mick Jagger, Dancing in the Street. Wat duo Hang en Ton nog een geweldige dialectversie van hebben gemaakt. Wat jullie misschien niet weten, hij heeft Iggy Pop uit de gut gehaald. Hij heeft, wie Iggy Pop op de rand van de afgrond stond, hij heeft er een beetje in de lurven gepakt en gezegd, kom we gaan een LP opnemen. Lust for Life is tot stand gekomen dankzij David Bowie. En toen is Iggy Pop alsnog een wereldster geworden. Maar goed, hij is niet meer. Ook artiesten kunnen krank worden. Artiesten die ik in mijn Pinkpop carrière vuil heb metgemaakt. Ik ga nog even een ander plaatje opzetten. Een plaat van Mother's Finest opgezet. Mickey's Monkey, Pinkpop, Baby Jean Joyce Kennedy. Je kijkt soms op tegen artiesten in oog, maar je hebt op Pinkpop stond ik achterin in een container en die lui zijn op tournee en die vervelen zich wel eens voordat ze op moeten. En dan worden ze aan het wandelen en dan komen ze gewoon kijken en dan komen ze even in de container. Ik hou dus in de container. Op een gegeven moment zit Baby Jean Joyce Kennedy neer mij en die begint het gesprek. En we komen zo aan de kal en dan schijt het gewoon over haar kinderen, over de ouders die krank zijn, over de tournee, dat als ze immers doodgaat, dat ze niet naar huis kent, over steekt het gas nog aan, heb ik het leeg laten brennen. Het zijn gewoon normaal lui die dezelfde problemen hebben als veer ook kinderen in de puberteit. En die zijn ze niet, want die zijn thuis en die zijn op tournee. Dus even in het kort, David Bowie kanker, ja, het kan dus allemaal gebeuren. Mother's Finest, artiesten, gewoon normaal lui. Kijk daar, mag ze rustig tegenop kijken, maar ze hebben dezelfde problemen als veer allemaal. Dat wil ik even zeggen. Nu, wie komt het dat ik hier die platen, die LP's, even in het kort ook weer. Ik heb twee broers, Lei en Paul. Lei is de oudste, Paul de jongste. Die gingen al vroeg het huis uit, maar die houden LP's. Paul houdt een kamertje achter een kamertje en Lei zo boven, of andersom, ik weet het niet meer. Ik ging dan stiekem, als Lei in Amsterdam was of Paul in Rotterdam, ging ik stiekem naar boven. Zocht me die plaatjes uit en draaide die op die pick-upjes bij hun. Een van die voorbeelden, bijvoorbeeld Roxy Music, heb ik door Paul of door Lei leren kennen. Ik word er zo gek van, het zijn een van de eerste platen die ik me toen zelf gekocht heb. Ik moest dan ook die platen precies op datzelfde stapeltje terugleggen, want dan zouden die natuurlijk toch aan die plaat houden gezet. Volgens mij is de volgende gast op dit moment zit er aan de voordeur. Ding dong! De volgende gast is inmiddels binnen. Ik hou u verteld over mijn broers, wie ik aan de liefde voor platen kom. Mag ik voorstellen, Lei Meijzen. Lei, welkom. Allereerst, ja, David Bowie is overleden. Ik vind David Bowie in zijn algemeenheid een van de allergrootste artiesten die in het popgebied rondlopen. Ik heb eigenlijk geen platen van, ik heb hem ook nooit live gezien, maar wel de carrière intensief gevolgd. En
overal in de muziek was ze komt, of was ze ook in mijn tijd in Amsterdam, was ze uitging. Bijvoorbeeld Genie van David Bowie, waar de laatste plaat die om 4 uur 's morgens in het Oxhof in Amsterdam gedraaid wordt. Dat was toen een beroemde uitgaansstand in de 70er jaren. En dan moesten maken ze wegkomen, ze Genie was, want dan ging de TL-buizen aan en al die fantastisch schone vrouwen die ze dags gezien te hebben en misschien wel willen verseren, die worden dan in dat TL-beleg, worden dat gewoon monsters, blanke monsters. Dat was verschrikkelijk. Dus maken dat ze wegkomen. En dat, wie oud was ze toen? Ja, gewoon begin 20. Ja, dat was leuk. Ook zo, ja, in Amsterdam wordt toen de swinging 70's, zal ik maar zeggen. De Stones die waren bijvoorbeeld regelmatig in het Oxhof, gingen die op stap. Want toen best... Daar hebben ze ook die platenkeus. Ik heb maar het metgenomen, want ik wist het ook niet meer. Maar het was zo'n rieke tijd. Mijn geluk is geweest, ik ben in 1970 naar Amsterdam gegaan. En dat was het allereerste jaar dat Amerikaanse rocksterren, nee de crooners, die waren al eerder geweest. Maar de rocksterren komen naar Nederland. Voor de eerste keer Paul Arquette, dat deed dat allemaal. En toen komen die bijvoorbeeld nog in het concertgebouw. Dat was natuurlijk waanzinnig qua akoestiek en alles. En daar heb ik Frank Zappa gezien, de Flying Burrito Brothers. En niet te vergeten de plaat die we nu gaan draaien, of die zich misschien wil draaien. Want daar heb ik hier nog een live versie van. Dat is Ike en Tina Turner, dit is live in Paris. Maar deze show heb ik dus in het concertgebouw gezien. Ik stel voor dat ze die maar eens op. Want die Tina Turner wordt toen op het toppen van haar kunnen. Ik weet niet of ze toen nog gehouden worden door Ike. Maar ze wordt zo geel wie Pekske boter. In de zaal zou het natuurlijk een heel gemengd publiek met ook veel, wie moest dat tegenwoordig zeggen, Afrikaanse Nederlanders. Zal ik maar zeggen. En dat stond in het concert gewoon allemaal bovenop de steun. Aan dansen en het zweten en aan doen. En dat was geweldig wie die vrouw die zaal beheerst. Met natuurlijk Ike op de gitaar erachter. Want dat is wat we ook hebben met proberen te geven. Die gloeders naar allerlei muziek. Maar er was niet wat vandaan komen in die tijd. En Ike bijvoorbeeld is een van de grondleggers vanuit de blues naar de popmuziek. Daar heeft hij brak geslagen. En Phil Spector sound waren een deel. Maar heel veel blanke popartiesten baseerden zich op wat ze van de vroegere bluesnegers uit de Mississippi Delta, uit Chicago, overal houden geleerd. En dat was eigenlijk het begin van de beatmuziek. Veel waren heel erg van de strijd tussen de Beatles. Ja, precies. Dat weet ik en de Stones. Ik word van de Stones, dus Beatles, wij gaan mee. En wat veel waren van de Stones, dat is logisch, hè? Dat zou ons wel iets dingen rieten. En de allerbeste LP die ze volgens mij ooit gemaakt hebben in Zuid-Frankrijk is dat geweest. Exile on Main Street, dubbel album, daar kan ik nu helaas niks van laten horen, maar een fantastische cd. En ja, als ik dan door de collectie ga, dan wil ze nog het vragen. Dan, maar ik ken dat ik bedoel, wat deed ik hier zo, waarom reek ze hier zo over voor deze plaat? Ik vind dit I've Been Loving You Too Long is natuurlijk een bekend nummer dat heel veel artiesten uitgevoerd hebben. Maar deze uitvoering, ik vermoed eigenlijk gewoon luisteren, dat is de meest sexy, de meest gele uitvoering die ik ooit live metgemaakt heb. Dit meisje, dat deed ik alle sappen uit alle gaten in die lief uit laten komen. Dit is geweldig, daar geet ik het zweet van op de kop staan. Die plaat heb ik dus nooit gedraaid. Want anders zou ik dat ook wel doen. En dat is dat geveul of niet? En s'avonds buttelde hij alweer met een stuk hout. Smeerlap. Een smeerlap, ja. Heb ze nog meer, hoe ze van zegt van ja, dit is in mijn top 5? Nou, ik heb My Life in the Bush of Goats van de Talking Heads metgebracht. David Byrne is voor mij een van de toppers. Ik ben ooit in Paradiso gaan kijken naar de Ramones. Ja. En daar was in het voorprogramma de band waar we nog nooit van gehoord houden. En daar stond een jong, stief autistisch achter de microfoon. Dankzij de platen. En dat was door David Byrne. Ik wist niet wat het was. Ik heb de dag daarna naar Paradiso gebeld om te vragen welke groep dat was. Dus achter de Talking Heads. Die moeten nog een LP uitbrengen, dus dat was gans aan het begin van hun carrière. Maar we zijn toen in de pauze weggegaan, want de Ramones interesseerden ons niet meer, zo geweldig gewoon. Maar wacht, we gaan nu even... Oké, daar hebben ze door gas mee gehoord. We gaan nu even een andere plaat opzetten. Wat wil ze nog? Ja, wil ze Harry of wil ze... Nee, wat Stoel wil. Stoel ik wil wel. Kijk, als we het hebben over de beste plaat in mijn leven, is de Sex Pistols.
Hier een Don Brady Quixote. Vacant. Hier een Don Quixote Sinterklaas. Ik heb ze 2 keer gezien in Amsterdam en in Don Quixote. Johnny Rotten, fantastisch. Ja. Dit is een van de allerbeste LP's die Ja, maar ooit wat is wil ze gemaakt. nou horen? Ik moet muziek op zetten. Wacht even. I'm waiting for my man, maar ik weet niet hoe het steekt. Oh, wie kerel. Ik weet niet hoe het Mijn steekt. nerven. Leeuwen Loester Vernoe, hè? Dit is hem. Velvet Underground, Lou Reed, Andy Warhol, een van de allerbeste Ja. LP's die ooit gemaakt zijn. Dit is nog altijd, dit steekt over 100 jaar nog. Ik weet het, ik ben er ook fan van. En dan hebben we de Ja. rest heb ik het Ja. niet meer. Over de We rest hebben geen heb ik tijd, het we hebben geen tijd. We moeten laten die LP's maar zijn door Lu. Lee, heerlijk bedankt. Dankjewel. Lu, mocht er nog zelf in de uitzending het willen vertellen over een plaat, heb je er vooral bij. Mail even naar het e-mailadres hier. Ik bedank u voor het kijken. Heel veel plezier met dit programma en pas in de volgende keer. En Lola ben ik nog vergeten. Oh, Lola van de Kings is er vergeten. Oh my god. Hey, Lola van Janse Bagger hebben we ook weer baggen, joh. Chic. Dankjewel, hè. Graag gedaan.